Yo jongens van mijn kanaal, vandaag ga ik en mustafa Optical Illusions doen, zeg maar illusies, zeg maar we gaan dus illusies gaan we op YouTube gaan we kijken dus. Ik ben ook benieuwd. Dus er is wel waarschuwing als je het niet tegen kan of je hebt iets, kijk deze video dan niet. En als je hem gaat kijken, kan je kijken op je eigen risico en dat doen wij ook. Ja, zo is het. Dus we gaan even deze kijken. Nou. 10. 10 incredible optical illusions. 10. Negative photo illusion. Focus on the dot in the center. Oké, kijk dus naar de stippel in de foto. In de foto, oké. Dus blijven we naar kijken. After 30 seconds, the colors change. Na 30 to show seconden gaan de kleuren veranderen. Van de foto. Oké. Ja, oké. 30 seconden is bijna voorbij. En dan verandert alles naar kleur gewoon. Dat komt omdat er helemaal geen kleur op de foto is. Als je weg gaat kijken, kijk, blijf in de midden kijken, dan zie je echt maar de kleur. En als je weg gaat kijken, dan is alles grijs. Weet je wat er komt zeg maar, omdat de kleuren zitten er allemaal in. Maar dat zie je dus niet, het is gewoon blauw, maar de kleur zit erin. En als je er blijft toekijken, dan zie je echt de kleur van de omgeving. En als je er wegkijkt, dan is het grijs. It occurs when we overwork cone cell receptors in our eyes. These overwork in conflict with rod cells which interpret opposing color. When the cones fail, the rods continue to tell the brain it's seeing opposite colors, so magenta becomes green and vice versa. 9. Blibbits. This is a blibbit. Oh ja, de blibbit is zeg maar een driehoek, eigenlijk een hoek zeg maar, weet je voor het ding noemt. En dan heb je zeg maar in het midden, lijkt dat er geen lijntje is. Maar als je heel goed kijkt en je volgt het lijntje met je vinger, de bovenste, in het midden, dan is het eigenlijk gewoon iets dat is toch eigenlijk gewoon een rondje die langzaam omlaag gaat, zeg maar. Otherwise known as a devil's fork. Looking at it duivelsvork, zeg maar. We see 2 rectangular rods, but focusing on the bottom, we find 3 cylindrical poles. When our brain is confronted by an impossible object like the blibbit, it tries to explain it by interpreting it as a familiar object, in this case a fork. The object made a cameo in The Simpsons Treehouse of Horror 8, when Lisa picked one up at a garage sale. 8. The Ebbinghaus illusion. Like colours, our perception of size can be influenced by surrounding objects. Het gaat over welke groter en kleiner is. This is proven in a famous illusion known as the Ebbinghaus illusion. Deze ken ik. Allebei rondjes, die oranje rondjes zijn even groot. Het lijkt dat die groter is dan die oranje, omdat die blauwe rondjes aan de zijkant groter zijn dan die oranje. You'll notice the 2 central circles appear to be different sizes. Omdat deze kleiner is, deze aan de rechter en de linker groter. Daarom lijkt het dat die kleiner is. And they're actually the same size. Even groot. Visual clues, in this case the outer circles, lead our brain to misinterpret size. In the context of being surrounded by bigger objects, the objects in question appear smaller and vice versa. 7. Grey dot grid. Grey dots appear between the sections of this. Oh ja, deze ken ik ook. Dat is zeg maar, er zitten oranje blokken, maar je moet in de middelste lijntjes kijken, zeg maar bij dit blok in de middelste lijntje en elke keer als je rond gaat kijken dan zie je allemaal zwarte stippeltjes en dat is wel grappig. Grid, but disappear if you focus on one intersection. When we focus on something, we actually see shapes and color, but the part of our eye used for peripheral vision. En als je dan blijft kijken, dan gaat de grijze vlekjes weg, zeg maar. When our eyes become flooded with light from the grid's bright white intersections, they struggle to see accurately, triggering the grey dots. 6. Herring illusion. You might think you are looking at curved red lines overlaying black lines. However, the red lines are... Oh ja, het lijkt me dat er een curve in zit, maar eigenlijk is alles gewoon recht. Ik zie helemaal geen curve erin. Zie jij een curve erin? Ik zie niks. Actually straight. It takes 1/10 of a second. Kijk, zie jij hier een curve in? Ik niet. Voor mij is het gewoon recht hoor. From the moment light hits the retina for the brain to understand what it's seeing. To compensate for this, it tries to predict the future. In this case,
Our brain tries to guess what would happen if we traveled toward the center point of the black lines, causing them to look curved. This foresight allows movements such as catching. 5. Troxler's fading. Focus on the cross in the center and you... Oh ja, je moet naar de middelste kijken en dan die Pasen rondjes, die Pasen, die gaan dan langzaam verdwijnen als je naar de dingen kijkt. Maar die heb ik ook gedaan, bij mij verdwijnt dat niet. To see the Dus line kijk of naar de circles rode surround it stippel, door het fade zwarte away stippel. before reappearing as green. This happens when our retinas become oversaturated with lilac, so replace it with its complementary color, green. In this second version of the illusion, Ja, dan komt the er lilac een circles stippel, are maar still, bij mij verdwijnt while dat niet. disappearing space moves. By focusing on the cross, our visual neurons are prevented from noticing things that are stationary and become more aware of moving objects. Een beetje. 4. Mij niet. Spinning dancer. 2/3 of us will see the dancer spin clockwise. Oh ja, de draaiende danser, die gaat zeg maar de kant van de klok, maar als je heel goed kijkt en je kijkt echt super goed, dan zie je ook dat die kant op gaat. En als het bij jou allebei kanten op gaat, dan zeggen ze dat je speciaal bent. Bij mij, als ik heel goed kijk, gaat het die kant op en die kant op. Ik zweer het je. While the rest of us see her move anti-clockwise. However, keep staring at the image and she eventually changes direction. Because the image is completely black, it offers no Zie jij dat het gaat veranderen? Bij mij wel. Bij mij gaat die zo en dan zo. Ik heb dat niet. or visual cues, meaning our eyes will interpret it differently at different times. By adding in lines or shading, we prevent the arms and legs from seemingly passing through the body. If you're having trouble seeing the change, try looking at it with your peripheral vision. 3. Mij verandert aan de andere kant. Je moet naar de linker, als je naar de linker, kijk bij mij bij allebei. Maar als je naar de linker vrouw kijkt, dan zie je dat de rechter vrouw de andere kant op gaat dan die kant. Dus daar moet je dan, als je dan nieuwsgierig bent, doe dan weer terug. Gewoon weer terug. En dan kijk naar jezelf, dan kijk je lekker zelf. Want dan zie je het zelf ook bewegen. En deze dan? Facing rings. Try focusing on just one of the wheels and you'll notice that it seems to stop moving, while the others continue to move. Hij zegt, als je naar één wiel kijkt, dan stopt het met bewegen. En als je blijft doorkijken, dan beweegt het zeg maar helemaal rond. In reality, you are looking at a stationary image. Scientists have suggested that we interpret them as moving due to involuntary eye switches. Another explanation could be that when our eyes flick around the image, we confuse the motion detectors in our neurons and falsely interpret movement. 2. Confusing colors. In February 2015, the internet was divided over whether a dress was white and gold or black and blue. The dress was black and blue. However, the reflected light which bounced from the background objects in the photo confused the brain's perception of color. While the brain normally discards reflected light color in order to perceive an object's actual color, in this case, the confusing background light made that difficult. Different brains ignored different colors, discarding either blue or gold tones, leading to a huge online debate. 1. Cafe wall illusion. This illusion shows a wall of slanting dark and light tiles. However, in reality, the tiles are perfectly straight. We see the tiles as wonky only when separated by a thin grey line. Remove this and the illusion is shattered. The phenomenon occurs as neurons in our brain react to the contrasting colours of the tiles. Our brain blends tile halves that match colours above and below to create illusionary slanting wedges. The illusion was first noticed in real bricks on a cafe wall. Wow, kijk. Als je goed kijkt, dan zie je hier gewoon witte blokjes en hier zwarte blokjes. Ik zie dat gewoon wel. Slanting wedges. The illusion was first noticed in real bricks on a cafe wall. Oké. 10 weird facts about dreams. Oké, dat was de 1. Kijk hoe lang we bezig zijn. 9 minuten. Oké. Nou, jongens, ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Laat een like achter, abonneer op mijn kanaal. En ik laat het linkje achter naar deze video.